maandagavond een prachtige tekening van de Sloeps Jamfabriek overhandigd. De tekening toont een opengewerkte fabriek waarin men door het weglaten van een deel van het dak naar binnen kan kijken en zo kan zien hoe in Sint-Anne-parochie ooit jam werd gemaakt. De tekening werd aan de hand van bouwtekeningen uit het Biltse gemeentearchief gemaakt door Johan Sloep, een kleinzoon van de voormalige eigenaar. Natuurlijk gaven die bouwtekeningen alleen maar informatie over de maten van het gebouw. Johan vulde de rest in uit zijn eigen herinnering en bij de overhandiging bleek dat er met die herinnering niets mis is. De aanwezigen waren verrukt over de grote gedetailleerdheid. Natuurlijk kwamen al snel verhalen los. Piet Wiersma, bestuurslid van het BKI, haalde herinneringen op uit zijn jeugd. Ik herinner me één loopje in die jaren dat wij toch eens een keer wat later klaar waren dat we dachten met hoe waren bij Sloep naar werk en wij beladen werd nou de buitenlaar stond en daar moesten wij plakken. En dan hebben wij in ons vermidden Johan Sloep. En die zijn paken zat er in het zomerhuis, dat herinner ik me nog. En dan moesten wij plakken en dan kwam de hele oude sloep de balans dat wij het wel goed deden. En dan voelde hij aan de bakjes van de baaien en dan zei hij, deze zijn te vochtig. Er zitten te veel kapotte bessen tussen. En als het dan een paar keer gebeurd was, dan liep of de jeugd voort. En dan gebeurde dus niks, tot waar en ze weer verzamelde. Maar één keer maak ik met dat Sint Brouwer, een soort Brouwer, op een gegeven moment zei het is hier ook nooit goed. En die rat zei mot in de jam en dan kun je er ook nog sosjam van maken. En ik zet het poort in het bak. En hij heeft er ook nooit meer uit. 3 jaar geleden werd in het bos in Sint-Anne-parochie de enorme schoorsteen van Sloeps Jamfabriek, eigenlijk Jamfabriek, omgetrokken. Daarmee kwam een einde aan een lange geschiedenis van jam maken in Sint-Anne-parochie. Ooit is nog geprobeerd om de jamfabriek als industrieel erfgoed te bewaren, maar het toenmalige gemeentebestuur zag er niets in om de oude fabriek in stand te houden. Op zaterdag 1 augustus 1998, 3 jaar geleden dus, werd het laatste stukje van de fabriek afgebroken. De schoorsteen, het resterende deel van de voormalige jamfabriek van Sloep, werd omgetrokken. Leendert Verweda dook voorafgaand aan dat historische moment in de gemeentelijke archieven van het Bilt en vertelde ons toen iets over de geschiedenis van de jamfabriek. Het is een bouwwerk dat in 1917, 1918 gebouwd is. Toen begon Sloep, Johannes Sloep begon hier met een, wat dan in het Bilt is ook een jamfabriek en niet een jamfabriek. En toen had hij dus dit gebouwd om de boel met de stoomketel, om de boel aan de lucht in te krijgen. Sloep is hier begonnen in Sint-Anne in 1897. Toen is hij wat begonnen om de boel wat te conserveren, fruit en baaien en zo. Daarna is hij verhuisd in begin 1900 naar Leeuwarden. Daar had hij ook een fabriek gehad. Maar in 1917, 18 is hij weer omgekomen. Toen had hij het bedrijf van zijn huid overgenomen. En toen had hij dus deze schoorsteen ook gebouwd. En dit is de schoorsteen van de enige jamfabriek in heel Friesland. Dus wat dat aangaat is het wel een bijzonder moment dat het laatste restant van Sloep jamfabriek in Sint-Anne nou tegen de vlakte gaat. Hier hebben we verscheiden Sint-Anne-buurters werk, want ik denk dat het een belangrijke industrie was in die tijd. Hier waren dus hier omheen, we staan hier nou midden in het bos. Dat heet dan ook het bos. Waren een heel groot haven, er waren een groot fruit. En die gaf met name in het fruitseizoen gaf dat dan aan de protmensen gaf dat werk. Hier is heel wat de wereld in gaan. Want hij exporteerde dat niet alleen, hij bracht het niet alleen in Friesland, maar hij exporteerde dat ook. Hij bracht het door heel Nederland en ook daarbuiten. In het Bilts Cultuur- en Informatiecentrum in de Witte Klok in Oude Biltzeil is nu de tekening van Sloeps Jamfabriek te zien als een blijvende herinnering aan Biltse jamindustrie.